Friesland had in de ôfrûne 4 jaar van alle provincies het meeste investeren in de economie. Tol een heel procent van de begrutting is inzet voor het verbeteren van de economie. Dat is haast €100 de Friers in het jaar. Friesland jet maait toch de NUON-reserves bij de rijkste provincies van Nederland. Een groep van 12 waarjongers, jongeren met een arbeidsbeheining, krijgt een rondleiding op proefborkerij Dairy Campus. Het doel is mensen van de stalhouderij te vinden en waarjongens meer kans op werk te jan. In de opleiding werken ze 4 dagen bij de boer en gaan ze 1 dag naar squallen. Juster is de cabaretshow How to be a Friesian van de Amerikaan Greg Shapiro in première gaan in Amsterdam. Zijn show gaat over Frieske tradities als het leerpaaiziekjen, vierliepen, keertsen en reetrieden. Hij gaat op tournee door het land. In maai is er in Ljouwert. Shapiro maakt ook promotiefilmpjes voor Beleef Friesland. De skip van natuurbeheerder Wilde Weide in Tjalbert moet een gauw nij onderdak hebben. Na spul maar de gemeente Jereveen moeten ze uit de stal. Er wordt plak zocht voor 600 skip. Voor de rest moet er duidelijkheid wezen, oors moet de skip de winter boeten brengen. Vannacht zal het op een ei koud wezen, rond het vriespunt. Het is rijstig en heel bewolkt waar. Morgen een soort zinnen, een zwakke eerste wind en het wordt maximaal 10 graden.